Welkom terug. In dit filmpje zal ik een limited edition goodiebox unboxen. Dit is een limited edition in samenwerking met Dior en die heet Dior Backstage. Dior 1955. Amazing. Ik was heel benieuwd. Die is best wel ook duur voor een goodiebox. Die kost €37. Als je deze wilt kopen, je kan de linkje hier vinden. Deze box was heel duur, maar dat is ook begrijpelijk omdat dit Dior merk is en dan verwacht je niks minder. Omdat producten zijn heel duur van Dior. En ja, eerste product die wij krijgen, die kost al €37. En dat is Dior Show Maximizer 3D. Je denkt, wat is er? Ja, dat is een mascara primer. Die heb ik al een paar keer gebruikt. Zie je dat in mijn wimpers? Weet het niet, maar beschrijving is heel leuk en ik hoop dat het echt zo werkt. Dior Maximizer 3D, de iconische primer serum mascara van Dior. Verbetert de prestaties van mascara en verzorgt de wimpers. Een formule met drievoudige werking, volume, krul en lengte voor extra grote wimpers onmiddellijk en 24 uur lang. Daarna krijgen we iets dat erbij hoort. Dus na de mascara primer gebruiken we echt mascara. En deze is van Dior Show Pump and Volume HD. Dit is heel duur. €35 voor 6 milliliter. En deze is 4 milliliter. Eigenlijk, ik kan dit niet geloven. Bijna full size product. Maar dit lijkt gewoon heel klein. Ik heb dit ook geprobeerd. Zie je dat op mijn wimpers? Met de primer. Nee, maar echt, ik heb echt een leuk gevoel. Je moet deze verpakking hier drukken en dan krijg je meer van mascara product om je borstel. De eerste squeezable mascara van Dior met een verbeterde formule die zowel onmiddellijk volume als uitzonderlijk gedefinieerde wimpers creëert. Hier ben ik al heel blij mee, maar verder krijgen we nog 4 producten. En eerste, dat is een wimperkruller van Dior. Ja, alles is van Dior. Die ziet er heel cool uit. En verder is gewoon een normale, simpele wimperkruller. Zoals alle krullers die je hebt. Maar ja, die ziet er heel cool uit. En die kost €20. Dus als je deze wimperkruller uit je tas pakt, dan weet iedereen dat jij bent een heel cool chick. Daarna krijgen we een klein sampletje van Dior Backstage Body and Face Primer. En dit is een kleur van Universal 001. En ja, dit is een heel klein sampletje omdat full size product is 50 milliliter. En daar betaal je €35 voor. Dus voor dit flesje, als je dat kon kopen, zal je €3 betalen. Ik heb een beetje make-up op mijn gezicht nu. Dus ik ga dit niet op mijn gezicht uitproberen. Maar dat zegt ook voor je lichaam. Dus ik vraag me af eigenlijk, waar zal je dat voor je lichaam gebruiken? Ik voel al hydraterend en cool effect. Oké, ik zie meteen dat het begint een beetje te glimmen, maar verder zie je niks. Maar eigenlijk dus een primer. Dus daar zal je geen effect zoals met foundation zien. En zo subtieler, zo beter. Is het een product? Weet ik niet. Dat is een elastiekje voor je handen. En van Dior Backstage. Eigenlijk kun je dit niet kopen. Tenminste, ik heb niks op het internet gevonden. Dus ja, wat is het waarde? En ook zal je dit dragen als het zegt gewoon Dior Backstage. Ik weet het niet. Ik persoonlijk zal dat niet dragen. Of zo, gewoon achterkant. En dan heb je gewoon een zwarte bandje. Dit is eigenlijk leuk. Ja, oké. Dat kan ik zo dragen. Het laatste product, en eigenlijk ik persoonlijk vind dit product heel leuk. Dit is een lip maximizer. Dus dit is voor volume van je lippen in de kleur 001. Dus eigenlijk dat moet een transparante kleur zijn. Ga ik dit meteen aanbrengen. Ook de eerste keer. De Dior Addict Lip Maximizer Lip Gloss is een vollermakend en verzorgend lipproduct voor absoluut draagcomfort, glans en maximum volume. Oké, het voelt een beetje prikkeld, maar eigenlijk heb ik een goede gevoel over deze lipgloss. Omdat soms heb je dat
te sticky of heb je gewoon geen prettig gevoel. Maar hier eigenlijk heel goed. Oké. Conclusie. Conclusie is dat deze box is leuk. Maar op zich moet je weten, je krijgt 2 full-size producten. Dat is die mascara primer en wimperkruller. En daarna krijg je allemaal extraatjes die je kan ook gratis in de winkel krijgen. Omdat die zo klein zijn. Dankjewel voor het kijken en ik wens je een mooie dag of avond. Doei!